Nickelodeon heeft vandaag een buitenspeeldag georganiseerd. Wij hebben aan kinderen gevraagd of ze liever tv kijken of buiten spelen en of ze veilig buiten kunnen spelen in hun omgeving. Speel jij vaak buiten? Ja, En waar speel jij vooral buiten? meestal op het gras. En wat doe je zoal als je buiten aan het spelen bent? Meestal voetballen. Ja, ik zou wel willen dat er meer plekken is om te voetballen of een voetbalkooi of zo waar je kan voetballen. Dat je geen ruiten meer kan intrappen of zo. En waar voetbal je het meest? Hier op het schoolplein. Ik ben Jim en ik kom van IJsendijken. Vind je dat er in IJsendijken genoeg speelruimte is voor kinderen? Niet voor ons leeftijd, maar wel voor de kleineren. Wat voor sport doe je zelf? Skaten en voetbal en volleybal. En is er een mogelijkheid om te skaten in IJsendijken? Niet veel. We hebben ook handtekeningen ingezameld en ja, geld ingezameld. En dat is nu al een paar jaar geleden en ze zegt wel van daar en daar komt het, maar het gebeurt niet. Ze hebben de spullen wel voor de skatebaan, maar waar we nu skaten is te veel vrachtverkeer, dus is het niet zo veilig. Vind je dat er meer plek moet zijn om te sporten? Ja. Vind je dat er in Oostburg voldoende ruimte is om te spelen? Ja, ik kom zelf niet zoveel in Oostburg, maar als ik in Oostburg kom, dan ga ik graag vaak met mijn vrienden gaan spelen. En dan vind ik dat er zelf genoeg ruimte is. Heb je wel eens een ruit ingetrapt? Ja, Vertel. dat is heel lang geleden. Dus dat was nog best wel klein. En waren de mensen kwaad? Ik weet niet, mijn ouders wel. Oké, bedankt voor het interview.